أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In zijn geschriften en leerstellingen heeft de beloofde Messias wassalam, ontelbare keren de noodzaak van zijn komst en de noodzaak van een hervormer in dit tijdperk verklaard. Hij heeft bewezen dat zijn gezonden worden door Allah de Almachtige precies in overeenstemming was met de behoeften van de tijd en in overeenstemming met de traditie, de sunnah van Allah de Almachtige en de profetieën van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Als zodanig verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: ik wil als afronding van het betoog verklaren dat de Almachtige God, die deze tijd vol duisternis en diep gezonken in achteloosheid, kufr en shirk heeft aangetroffen, en die het afnemen van geloof, waarachtigheid, oprechtheid en rechtschapenheid heeft waargenomen, waarna hij mij gezonden heeft, opdat hij opnieuw de intellectuele, fysieke, morele en spirituele waarden in de wereld zou vestigen, en om de islam te beschermen tegen de aanvallen van degenen die van plan zijn om deze goddelijke tuin te schaden, onder het mom van filosofie, naturalisme, innovatie, polytheïsme en atheïsme. O zoekers van waarheid, denk na en observeer. Is dit niet juist de tijd die vanuit de hemel om hulp voor de islam riep? Is het jullie nog steeds niet duidelijk geworden wat voor gruweldaden de islam in de vorige eeuw, de 13e eeuw, zijn overkomen en wat voor ondraaglijke verwondingen wij hebben moeten doorstaan door de verspreiding van dwaling? Zijn jullie nog niet op de hoogte van de rampspoed die de islam heeft getroffen? Hebben jullie nog niet gehoord hoeveel mensen de islam hebben verlaten en zich bij de christenen hebben gevoegd, atheïsten en naturalisten zijn geworden? In hoeverre polytheïsme en vernieuwingen de eenheid van God en zijn tradities hebben vervangen? En in hoeverre er boeken tegen de islam zijn geschreven en over de hele wereld zijn uitgegeven? Denk er eens over na en zeg: was het niet nodig dat er in deze eeuw iemand gestuurd zou worden door de Almachtige God, die zich zou verdedigen tegen de aanvallen van buitenaf? Als er een noodzaak was, wijs dan niet willens en wetens een goddelijke gunst af en keer je niet af van de persoon wiens komst in overeenstemming was met de noodzaak van deze eeuw en aan het hoofd ervan, en die vanaf het begin was voorspeld door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vervolgens, met betrekking tot de verdiensten van het inschatten van het waarheidsgehalte van de komst van een individu, verklaart de beloofde Messias al-Islam het volgende: om te geloven dat een individu waarheidsgetrouw is het niet noodzakelijk dat zijn komst duidelijk vermeld wordt in de goddelijke schrift.
Als deze voorwaarde essentieel is, dan kan het profeetschap van geen enkele profeet bewezen worden. De waarheid is dat wanneer iemand het profeetschap claimt, er eerst gekeken wordt naar de behoefte van het moment. Dan wordt er ook gekeken of hij op het door andere profeten voorspelde tijdstip is gekomen of niet. Daarna wordt ook gekeken of God hem gesteund heeft of niet. Dan moet men ook kijken of de beschuldigingen die door de vijanden naar voren zijn gebracht, volledig en adequaat zijn beantwoord of niet. Als aan al deze criteria is voldaan, zal men geloven dat het individu waar is en anders niet. Nu is het duidelijk dat het uur zonder twijfel roept om de noodzaak van een hemelse hervormer, om de verdeeldheid binnen de islam weg te nemen, om de islam te beschermen tegen aanvallen van buitenaf en om de verloren spiritualiteit in de wereld te herstellen. Een hervormer die de wortels van het geloof zal bewateren nadat hij de mensen opnieuw overtuiging heeft gegeven en hen zo zal bevrijden van ondeugd en zonde en hen terug zal brengen naar vroomheid en deugd. Mijn komst is dus zo duidelijk in overeenstemming met deze behoefte van het moment, dat ik niet geloof dat iemand anders dan een ernstig bevooroordeeld individu dit kan ontkennen. De tweede voorwaarde, namelijk het overwegen of hij verscheen op het tijdstip dat door andere profeten was voorspeld of niet, is ook vervuld met mijn komst, omdat de profeten hadden voorspeld dat de beloofde Messias al-Islam aan het einde van het 6e millennium zou verschijnen. In overeenstemming met de maandkalender is het 6e millennium dat gerekend wordt vanaf de tijd van Hazrat Adam, dus al lang ten einde gekomen. En in overeenstemming met de zonnekalender staat het op het punt ten einde te komen, dat nu ook ten einde is gekomen. Bovendien zei onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat er aan het begin van elke eeuw een hervormer zou verschijnen om de religie nieuw leven in te blazen. Er zijn nu 21 jaren van deze eeuw voorbij, toen de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam dit zei. En de 22e loopt ten einde. Is dit geen teken dat deze hervormer is verschenen? Het is ongeacht of anderen dit accepteren of niet. En of onze tegenstanders de waarachtigheid van de beloofde Messias al-Islam wel of niet accepteren. Echter, zij schreeuwen het zelf uit. En het wordt overal gezegd dat er in de islam behoefte is aan de Mahdi en hervormer, die het schip van de islam stabiel zal houden. Degene die beloofd is om te komen, is al gearriveerd in overeenstemming met de profetieën en de behoeften van de tijd. Maar toch zijn zij niet bereid om hem te accepteren. Evenzo maakte de beloofde Messias al-Islam niet alleen zijn bewering, maar hij presenteerde ook talloze tekenen om zijn waarachtigheid te ondersteunen. Het is niet mogelijk om ze hier allemaal op te noemen, maar in één geval verklaarde hij: Eén prachtig teken is dat vandaag, 23 jaar geleden, de openbaring werd geschreven in Brahine Ahmadiyya, dat mensen zouden proberen om deze beweging te vernietigen. En ze zouden proberen om allerlei complotten en regelingen in te zetten. Echter, ik zal deze beweging laten groeien en perfectioneren, en het zal een leger worden. Haar suprematie zal duren tot de dag des oordeels. En ik zal jouw naam bekendmaken in alle hoeken van de aarde. Mensen zullen in drommen uit alle richtingen komen, en financiële steun zal van overal komen. Bereid jullie verblijfplaatsen uit, want deze voorbereiding wordt in de hemel gemaakt. Hij zegt: observeer in welke tijdperk deze profetie werd gedaan en hoe ze vandaag is vervuld. Dit zijn de tekenen van God waarvan zij die zien getuigen zijn, maar volgens hen die blind zijn, zijn er tot nu toe geen tekenen geopenbaard. Zelfs vandaag de dag is de vooruitgang van de gemeenschap, honderdduizenden die de gemeenschap binnenkomen, en het feit dat zij zich steeds meer opofferen, allemaal tekenen van zijn waarachtigheid. Er is vandaag de dag geen enkel land in de wereld waar zijn, namelijk
de boodschap van de beloofde Messias al-Islam niet is aangekomen, of waar vrome zielen niet naar de islam zijn getrokken en deze hebben geaccepteerd. In feite zijn er zulke incidenten in bepaalde plaatsen waar Allah Almachtig zelf de mensen heeft geleid en zij de kudde van de gemeenschap zijn binnengegaan. Ondanks de tegenwerking van onze vijanden heeft Allah Almachtig het geloof van de leden van de gemeenschap versterkt en blijft dit doen. Dus de steun van Allah Almachtig, waarvan we zelfs vandaag getuigen zijn, is het middel om het geloof van de Ahmadis te versterken. Ik wil nu enkele van deze incidenten presenteren. Babayo Islam Beg Sahib is een Rus uit Kirgizië. Hij zegt: ik kom uit Kashgar, Kishtak, Kirgizië. En de reden voor het schrijven van deze brief is dat ik toetreed tot de ware islam, namelijk de gemeenschap, na trouw te hebben gezworen aan de imam Mahdi a.s. De reden waarom ik toetreed tot de kudde van Ahmadiyyat is dat de imam Mahdi de voortreffelijkheden van de islam op een prachtige manier heeft gepresenteerd. Ik raakte ervan overtuigd dat alleen de imam Mahdi de schoonheden van de islam op zo'n manier kan presenteren. Vervolgens schrijft hij: bid dat Allah Almachtig mij een rechtschapen persoon maakt en mij in staat stelt om te handelen naar de 10 voorwaarden van de Bai'at. Dit was het verslag van iemand die op een afgelegen plek zat. Dit is niet slechts op één plaats het geval, maar in elk land. In de provincie Maniema in Congo ligt een plaats die Rodika heet. Een christelijke vriend genaamd Feroz Magic ontving een pamflet van de gemeenschap waarin de komst van de beloofde Messias al-Islam en de zegening van het kalifaatsysteem werden genoemd. Nadat hij dit gelezen had, had hij een complete transformatie. Hij begon te zeggen: dit is de islam waarnaar ik op zoek was. Nadat hij zijn trouw had gezworen, trad hij toe tot de kudde van Ahmadiyyat. Zo is er ook een andere vriend genaamd Hussein Sahib, die een pamflet van de gemeenschap las en Ahmadiyyat binnendring. In feite ging hij zelfs prediken. En tot op het moment van het ontvangen van het rapport waren 5 mensen de kudde van Ahmadiyyat binnengegaan als gevolg van zijn prediking. Dit is dus hoe mensen niet alleen zelf toetreden, maar ook prediken. Dit is een moment om na te denken voor degenen die al lang Ahmadis zijn, dat zij ook aandacht moeten besteden aan tabligh, aan prediking. Er is de Shinyanga-regio in Tanzania, waar zich de Moangalanga lokale afdeling, lokale Jamaat van de gemeenschap bevindt. Na de oprichting van de gemeenschap daar baden de Ahmadis in de schaduw van bomen. In deze tijd begon een persoon, Mohammed Fogunga genaamd, zich hevig tegen de gemeenschap te verzetten en begon samen met een aantal mensen te verkondigen: deze Ahmadis zijn geen moslims en wij moslims zullen snel een moskee in dit gebied bouwen. Deze persoon kreeg zelfs een garantie van een prominente vrouw dat zij het geld voor de moskee zou verschaffen. Aan de andere kant was er een oprechte Ahmadi genaamd Ramadan Sahib, die zijn land schonk voor de bouw van de moskee. Die persoon deed er dus alles aan om dat stuk land naar een niet-Ahmadi te laten gaan. Maar toch bleef deze Ahmadi standvastig vanaf het begin van de bouw van de moskee van de gemeenschap, totdat het voltooid was. Gedurende deze tijd bereikte de prediking van de gemeenschap het huishouden van die tegenstander. Terwijl hij tegenwerking veroorzaakte, had de boodschap van Ahmadiyyat zijn huis bereikt. En Allah Almachtig stelde zijn vrouw en kinderen in staat om Ahmadiyyat te accepteren, hem alleen achterlatend in zijn tegenstand. Als deze persoon, en er zijn veel mensen zoals hij, als hij enig begrip bezat, zou hij hebben gezien dat dit voldoende was als een teken dat, ondanks zijn oppositie, Allah Almachtig de harten van zijn vrouw en kinderen doordrenkte met de vurigheid voor de ware islam. En dat hij geen invloed op hen kon uitoefenen. Geen mens heeft de macht om dit geloof
en deze transformatie teweeg te brengen. Nooit. Dit kan alleen gebeuren dankzij de speciale genade van Allah Almachtig. Dan is er nog een voorbeeld van de versterking van het geloof en de steun van Allah Almachtig. Nu in een heel ander deel van de wereld, in Argentinië, dat in Zuid-Amerika ligt. Er zijn soms mensen uit Afrika, andere keren in een voormalige Sovjetstaat en nu in Amerika. Een vrouw daar, genaamd Marila Sahiba, accepteerde de islam, maar ze bleef ver van de islam door het gedrag van de moslims. Zij was geen Ahmadi, maar had wel de islam aanvaard. Toen ze werd voorgesteld aan de Ahmadiyya-gemeenschap, kwam ze naar het missiehuis en nam deel aan de Arabische en islamlessen. Na een paar maanden beloofde ze haar trouw en trad in de plooi van de gemeenschap. Ze zegt, ik voelde me in vrede nadat ik de beit had gedaan, omdat ik een verband zag tussen de leer van de gemeenschap en haar daden. En ik voelde een echte sfeer van kameraadschap, van broederschap. Iedereen krijgt een kans om te dienen, zelfs als ze nieuw zijn. Er is geen enkele vorm van discriminatie of verdeeldheid. Haar dochter, die niet moslim is, studeert in een Soenitisch-islamitisch centrum dat functioneert als een middelbare school. De Arabieren geven hier geld aan uit en zij studeerde daar. Toen de schoolleiding erachter kwam dat haar moeder lid was geworden van de gemeenschap, begonnen ze haar onder druk te zetten en propaganda tegen de gemeenschap te verspreiden. Toen de school erachter kwam dat haar dochter, als onderdeel van een schoolproject uit eigen vrije wil, speciale decoratiestukken voor het missiehuis had gemaakt, was de schoolleiding erg teleurgesteld en zei tegen haar dat als je de gemeenschap steunt, je het moeilijk zult krijgen op school. Jij en je moeder moeten je afscheiden van de gemeenschap. Toen haar moeder dit te weten kwam, heeft ze haar dochter onmiddellijk en zonder enige aarzeling zelf van de islamitische school overgeplaatst en zei ze, nu hebben mijn dochter en ik er allebei vrede mee, dat niemand ons zal lastigvallen op basis van onze religie. Ik heb de gemeenschap geaccepteerd omdat ik vond dat het de waarheid was, dus ik zal dit met vreugde en trots verklaren tegenover anderen, zelfs als ze het niet leuk vinden. Dit is het niveau van geloof dat in deze mensen zit. Er is een vrome Ahmadi in de Bukhara-regio van voormalig Rusland, genaamd Sunat Sultanu Sahib. Hij komt uit de Bukhara-regio van Oezbekistan en hij werkt in Rusland. Hij zei, ik ben de enige Ahmadi in mijn familie en ik introduceer voortdurend de leer van Islam Ahmadiyyat aan mijn vrouw en kinderen. Ik wil graag dat mijn vrouw en kinderen Ahmadis worden. Ik bid vurig dat Allah de Almachtige hen mag verlichten met het licht van Islam Ahmadiyyat. Hij zegt, ik zag in een droom dat de beloofde Messias al-Islam mij in mijn droom bezocht. En zijn hoofd op mijn hart leggend, reciteerde hij onophoudelijk Surah Al-Ikhlas, waardoor mijn hart veel troost ontving. Op dezelfde manier zag ik een droom dat ik met mijn vrouw en zoon in de hemel was. En daar zag ik profeet Mozes a.s. en profeet Jezus a.s. De troost die ik kreeg van deze droom is dat de hemel verwijst naar Islam Ahmadiyyat, waarvan de leer hemels is. En Allah de Almachtige zal ook mijn vrouw en zoon in deze hemel brengen met zijn genade. Slechts een paar dagen waren verstreken sinds de droom dat Allah de Almachtige het hart van mijn 19-jarige zoon, Diyar Bek Sunat, opende voor Islam Ahmadiyyat en hij legde de eed van trouw af. Hij legde de bayat af. Het was een dag van immens geluk voor mij. Het is onmogelijk voor mij om in woorden uit te drukken. Mogen Allah de Almachtige het hart van mijn vrouw op dezelfde manier openen en haar in de kudde van Islam Ahmadiyyat brengen. Dit is de passie en ijver van deze mensen. Er is een nieuwe bekeerling in Groot-Brittannië die zegt, ik heb een moslimachtergrond. Ik kom uit een streng Soenitische familie. Ze zegt, ons werd alleen verteld dat de Soenitische islam de echte islam is. Op een dag hoorde ik de adhan in de Nasser-moskee vlakbij mijn universiteit in Gillingham. Toen ik thuis kwam, vertelde ik mijn vader heel blij dat er een prachtige moskee in de buurt van onze universiteit was.
Toen hij dit hoorde, deed mijn vader wat onderzoek en kwam erachter dat dit de moskee van Ahmadis was. Hij verbood me streng om te gaan en zei: dit is de moskee van de Qadianis en zij geloven niet in de finaliteit van het profeetschap. Dit zijn valse beschuldigingen. Ze hebben hun eigen profeet gecreëerd, enzovoort, enzovoort. Dus blijf weg van deze moskee. Ze zegt: in eerste instantie hield ik me aan wat hij zei, maar mijn hart accepteerde het niet. Ik vond dat ik meer onderzoek moest doen naar Ahmadis, maar aan de andere kant was er de angst van mijn familie dat ze me zouden betrappen en dan boos zouden worden. Ik ontmoette ook enkele Ahmadis op de universiteit. Ik bleef diepgaande gesprekken met hen voeren over islam Ahmadiyyat. In het begin probeerde ik hen alleen te bewijzen dat de Soenitische islam de echte islam is, maar door dit soort gesprekken werd mijn verlangen om onderzoek te doen naar Ahmadiyyat steeds groter. Toen ontdekte ik de website van de gemeenschap. Daar vond ik veel video's om te bekijken en veel inhoud om te lezen. Ik had een aantal vragen over de islam, waarop ik geen bevredigende antwoorden kon vinden. Maar toen ik de literatuur van de gemeenschap onderzocht, begon ik antwoorden te vinden op de vragen die ik stelde. Nu moeten Ahmadi-jongeren ook opmerken dat als zij proberen op de juiste manier naar kennis te zoeken, in plaats van zich door anderen te laten beïnvloeden, zij hun antwoorden zullen vinden. Jongeren laten zich dus wel degelijk beïnvloeden. Ze zegt: toen begon ik te bidden dat Allah de Almachtige mij een teken zou laten zien. Dit is een zeer grootste methode om leiding te ontvangen en het juiste pad te vinden. Ook al zijn het oude Ahmadis of nieuwe, we moeten tot Allah de Almachtige bidden dat ons geloof standvastig wordt en dat Hij ons een teken toont en leiding blijft geven. Ze zegt: gedurende deze tijd zag ik veel dromen. In één droom zag ik dat ik aan de oever van een rivier was. En aan de andere oever ging Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala een hal binnen. Ik wil de rivier oversteken en naar de andere oever gaan, maar de rivier stroomt snel. Hierop zegt Hazrat Khalifatul Masih IV: Allah laat zijn dienaar niet alleen. Precies op het moment dat hij dit zegt, verdwijnt de rivier en bereik ik de overkant. Op dezelfde manier zag ze ook mij in een droom en zag me in zo'n staat dat ze erg onder de indruk was. Ze zegt: ik zag mijn grootmoeder van vaderskant in een andere droom. Ze zei: als je naar Islamabad gaat, denk dan ook aan mij. Ze zegt: al deze dromen waren een duidelijk teken voor mij. Dus deed ik de bijt. Nu, dit grijpen van de vinger en iemand naar Ahmadiyyat brengen en het creëren van overtuiging van geloof in het hart. Als dit niet Allah de Almachtige's teken van steun is, wat is het dan? Kijk nu opnieuw in een dorp in een Afrikaans land. Hoe Allah de Almachtige deze man overtuiging in zijn geloof schonk nadat hij hem in staat stelde Ahmadiyyat te aanvaarden. In de Dori-regio van Burkina Faso was een Ahmadi Khadim genaamd Jabir Sahib van de lokale afdeling van de lokale Jamaat van Taka op het land aan het werk. Enkele terroristen hielden hem aan en zeiden: net zoals we gisteren Ahmadis in Mahdiabad hebben gedood, zullen we ook jou doden. Toen namen ze zijn mobiele telefoon, controleerden die en vonden toespraken van de missionarissen van de gemeenschap. Nadat ze naar deze toespraken hadden geluisterd, zeiden ze: we zijn op zoek naar al deze mannen, omdat ze Ahmadiyyat prediken op de radio. Verder informeerden ze bij de Ahmadi Khadim naar zijn vader en zeiden: morgen komen we naar jouw dorp. Toen hij dit te weten kwam, kwam hij thuis, nam zijn vader en familieleden mee en ging naar Mohammadabad, waar de plaatselijke afdeling van Dori vrij groot is. Zijn huis en al zijn bezittingen achterlatend. De volgende dag arriveerden de terroristen in het dorp en nadat ze een dorpeling hadden gedwongen om hen het huis te vertellen, gingen ze erheen. Ze doorzochten het hele huis en gooiden al hun spullen buiten het huis en bleven maar zeggen: wie hier Ahmadi is, die zullen we doden. Desondanks was de familie al vertrokken en op dit moment wonen ze in Mohammadabad onder de hoede van het bestuur van de gemeenschap. Door hun leven op te offeren, hebben de martelaren van Burkina Faso het geloof van de Ahmadis daar niet verzwakt. In feite neemt hun geloof met de dag toe. Deze arme mensen hebben de weinige middelen en proviand
die ze hebben achtergelaten. Ze hebben hun huizen of zelfs hun middelen van bestaan, waar ze van afhankelijk waren, losgelaten. Maar ze hebben hun geloof niet losgelaten. Het is nog maar een paar jaar geleden dat ze Ahmadiyyat aanvaarden. Maar toch stijgen ze op in hun geloof. Er is geen ander wezen dan Allah de Almachtige die hun geloof op deze manier versterkt. Aan de ene kant zien we dat ondanks de oppositie tegen Ahmadiyyat het geloof van de mensen sterker wordt. En aan de andere kant zien we vele voorbeelden van hoe God de Almachtige de harten van de mensen inspireert om de beloofde Messias al-Islam te accepteren. De beloofde Messias al-Islam zei dat dit de tijd is om de waarheid te zoeken. Dan stuurt Allah de Almachtige ook zijn hulp. Er is een plaats in Centraal-Afrika die Yaloke heet. De muallim daar schrijft: we gingen om te prediken en 150 mannen en vrouwen verzamelden zich om de boodschap te horen. Ik hield een toespraak over de tekenen van de komst van de beloofde Messias al-Islam en de mensen stelden daarna vragen. De centrale imam daar, Samsa Omar, vroeg toestemming om te spreken en begon met het reciteren van het vers: Ja al-haqqu wa zahaq al-batil, inna al-batila kana zahuqa. Hij zei toen: wij hebben de boodschap die u heeft gebracht nooit gehoord, noch onderzocht. Alhamdulillah, want de waarheid is vandaag naar ons dorp gekomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat we de imam Mahdi onmiddellijk bij zijn aankomst moesten accepteren. Dus vandaag treed ik samen met mijn 40 metgezellen toe tot de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Hij zei toen: mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om standvastig te blijven in deze waarheid. Dit is de manier waarop mensen toetreden tot de gemeenschap. Allah de Almachtige trekt ook tegenstanders naar de kudde van de gemeenschap. Er zijn talloze verslagen hiervan. Er is een plaats met de naam Nema, gelegen in de Kolikoro-regio van Mali. Dit jaar werd gemeld dat de gemeenschap in Kolikoro voorafgaand aan het houden van de regionale jalsa aankondigingen liet doen op de radio. Omdat dit dorp in een afgelegen gebied ligt, kun je de radio daar soms wel en soms niet horen. In die tijd kon je de radio echter wel horen. Daarom besloot een niet-Ahmadi met de naam Siddiq Jarrah om de jalsa bij te wonen. Hij nam een vriend mee die hem afraadde om naar de leer van Ahmadiyyat te luisteren. Hij zou zeggen: luister niet naar de boodschap van Ahmadiyyat, want deze mensen zijn ongelovig, ze zijn kuffar. Desalniettemin, nadat zijn vriend aandrong, kwamen ze beiden om de jalsa bij te wonen na een reis van 80 kilometer in grote moeilijkheden. Er zijn daar geen wegen. Nadat ze de weg hadden gevraagd, kwamen ze 2 dagen voor het begin van de jalsa aan op de locatie. De lokale sadr en leden van de gemeenschap ontvingen hen. Ze werden voorgesteld aan Ahmadiyyat, nog voordat de jalsa begon. Tijdens de dagen van jalsa luisterden zij naar de toespraken, baden tahajjud in de gemeente en waren getuigen van de wederzijdse liefde en oprechtheid van de leden van de gemeenschap. Ze waren hierdoor diep geraakt. Op de laatste dag van jalsa, toen zij werden geroepen om hun ervaringen als gasten te delen, uitten zij hun gevoelens en kondigden ook hun aanvaarding van Ahmadiyyat aan. Onmiddellijk daarna wilde zijn vriend ook zijn gedachten delen. Hij zei: in werkelijkheid begeleidde ik mijn vriend om hem een negatieve indruk te geven, maar integendeel, ik heb zelf Ahmadiyyat aanvaard. Aldus trad hij ook in de kudde van Ahmadiyyat. Congo-Brazzaville is ook een Afrikaans land. Er is een jonge man met de naam Cyril, die zijn FE op de middelbare school heeft afgemaakt. Hij begon te leren over het christendom door de katholieke missionaris van het dorp. Na zijn missionarisopleiding zou hij via de kerk naar de universiteit gaan. In die tijd kwam hij in contact met onze lokale missionaris daar, die zegt:
We begonnen met hem te preken. Hij kwam tot het besef dat nog hij, nog zijn zendelingsleraar de argumenten van de Ahmadiyya-gemeenschap kon weerleggen. Het resultaat was dat hij, in plaats van een christelijke missionaris te worden, trouw zwoer en toetrad tot de kudde van de Ahmadiyya-gemeenschap. Nu propageert hij Islam Ahmadiyyat als prediker. Een missionaris maakte plannen om te prediken in de regio Tambacounda in Senegal. Hij zegt, een paar jaar geleden accepteerde een man samen met zijn vrouw en kinderen Ahmadiyyat. Maar de mensen in zijn dorp waren tegen hen. Dit jaar, na herhaaldelijke ontmoetingen met het dorpshoofd en de imam, werd er een programma gepland om Ahmadiyyat te verspreiden. De dorpshoofden, imams en mensen van omliggende dorpen werden ook uitgenodigd. De muallimeen hielden toespraken over de huidige toestand van de islam en de behoefte aan de beloofde Messias salam in dit tijdperk en de komst van de beloofde Messias salam en de rol van de Ahmadiyya-gemeenschap in de vooruitgang van de islam. Daarna was er tijd voor vragen en antwoorden. De mensen die uit nabijgelegen dorpen kwamen, zeiden dat ze de naam Ahmadiyyat in hun buurland Gambia hadden gehoord, maar dat ze niet bekend waren met ons geloof. Vandaag, tijdens deze bijeenkomst, hebben zij, na uitleg te hebben gehoord over het geloof van de gemeenschap, zonder vragen te stellen verklaard de kudde van Ahmadiyyat binnen te treden. Hierna stond de imam van het dorp op en kondigde het waarheidsgehalte van Ahmadiyyat aan. Samen met dit kondigde het dorpshoofd ook aan dat hij en zijn familie de kudde van Ahmadiyyat binnengingen en zei dat als er aanwezigen waren die twijfels hadden, ze moesten spreken. Anders zouden er geen excuses achteraf zijn. Daarop kondigden alle aanwezigen en hun families aan dat zij toetraden tot de kudde van Ahmadiyyat. Op deze manier trekt Allah de Almachtige mensen naar binnen. Oezbekistan is een land uit de voormalige Russische staten. Er is daar een nieuwe bekeerling met de naam Muslim Aw Mansour. Hij zegt, voordien onderschreef ik het geloof van imam Abu Hanifa. Op een dag nam mijn vriend me mee naar een Ahmadi-leraar om Arabisch te leren. Terwijl ik Arabisch leerde, bleef ik mijn leraar ook vragen stellen over de islam. Ik kreeg zulke uitstekende antwoorden dat ik tevreden was. Als je op zoek bent naar ware antwoorden, antwoorden die in je hart doordringen, logisch en waarheidsgetrouw zijn, dan kun je deze antwoorden nergens anders vinden dan in de Ahmadiyya-gemeenschap. De beloofde Messias salam heeft ons deze antwoorden gegeven en heeft ze toegelicht. Hij zegt verder, toen ik onze leraar naar de ware bron van deze antwoorden vroeg, introduceerde hij ons bij de Ahmadiyya-gemeenschap. Hij zegt verder, mijn hart was al tevreden en dus heb ik trouw gezworen en ik ben lid geworden van de Ahmadiyya-gemeenschap. Bid voor mij dat Allah de Almachtige mij in staat stelt om standvastig te blijven op dit pad. Allah de Almachtige stelt niet alleen de waarachtigheid van de beloofde Messias salam aan mensen vast, hij manifesteert ook zijn hulp voor de instelling van het Ahmadiyya-kalifaat en sterkt mensen in hun geloof door dromen. De muallim van de Tambacounda-regio in Senegal ging op ronde om te prediken. Hij zegt, de muallimeen begonnen de boodschap te verspreiden en introduceerden de gemeenschap. Een persoon, Mohammed Diallo, vroeg, bent u van de Ahmadiyya-gemeenschap? De muallim antwoordde bevestigend. Diallo Sahib antwoordde, nog maar een paar dagen geleden kwam er een man naar me toe in mijn droom en zei, van alle stromingen in de islam is de Ahmadiyya-stroming de juiste en waarheidsgetrouwe vertegenwoordiger van de islam. Je zou er binnen moeten gaan. Nu, de volgende dag zijn jullie mensen gekomen, dus hier moet een kern van waarheid in zitten. De muallim liet hem foto's van de kalifen zien op een mobiele telefoon, waaronder ook mijn foto. Toen hij mijn foto zag, zei hij dat dit de persoon was die naar hem toekwam in zijn droom. En deze persoon zei ook dat hij de kalif van de Ahmadiyya-gemeenschap is. Tijdens het vertellen van dit voorval werden zijn ogen vol van tranen. En daar en toen kondigde hij zeer emotioneel aan dat hij en zijn familie in de kudde van Ahmadiyyat waren getreden. Hij predikt nu ook.
Dan is er nog een incident van het accepteren van Ahmadiyyat door dromen. Congo-Kinshasa is een ander land, honderden kilometers verderop. De voorzitter van een van de gebieden daar, Bassem Monir, die zich van het christendom tot Ahmadiyyat bekeerde, zegt: toen de missionarissen van de gemeenschap hier kwamen om de boodschap te verspreiden, beschouwde ik de islam als een terroristische religie. Dit is de propaganda die niet-moslims over de islam verspreiden. Maar de islam die door de Ahmadi-missionarissen werd gepresenteerd, was verbazingwekkend voor mij. En ik was al moe geworden van het christendom. Toen ik dit allemaal zag, werd ik erg ongerust en begon ik te bidden. Gedurende deze tijd zag ik op een nacht in een droom dat een wijze man naar me toe kwam en zei: verlaat hen en kom hier. De uitleg die ik van Allah de Almachtige begreep was dat ik het christendom moest verlaten en naar Ahmadiyyat moest komen. Vandaar dat ik trouw zwoer en toetrad tot de kudde van Ahmadiyyat. Tjaad is een ander Afrikaans land waar een ander incident plaatsvond. Abdullah Musa, die van een Arabische stam is, de plaatselijke hoofdmissionaris, schrijft over hem: een paar maanden geleden ging onze plaatselijke muallim naar hem toe om hem te ontmoeten, omdat hij in zijn gebied was voor wat werk in verband met Humanity First. Toen de muallim een tweede keer naar zijn gebied ging, gaf hij hem de Arabische vertaling van Filosofie van de Islamitische Leer, het boek van de beloofde Messias ﷺ, om te lezen. Een paar weken later kwam Abdullah Sahib naar de hoofdstad in Tjaad en nam contact op met de muallim om vragen te stellen over de dood van Jezus ﷺ. Hij zei: ik heb veel vragen gesteld aan geleerden over het in leven zijn van Jezus ﷺ, maar geen van hen kon bevredigende antwoorden geven. Hij bracht de nacht door in het huis van de muallim. Hij bracht de hele nacht door met het stellen van vragen over Ahmadiyyat en de beloofde Messias ﷺ en zei: ik zal bidden tot Allah de Almachtige om mij te leiden. De volgende ochtend na het Fajrgebed sliep hij een tijdje en werd toen plotseling wakker en zei tegen de muallim: toen ik sliep, hoorde ik een stem in een droom die zei: hij zal naar mij komen, zijn naam is Ahmed. Toen de muallim hem vertelde over dit vers en dat het een bewijs is voor de waarachtigheid van de stichter van onze gemeenschap, zei Abdullah Sahib: God Almachtig heeft mij geleid. Hij had Arabisch gestudeerd en dit is een van de betekenissen van het vers. En zo werd hij een Ahmadi. Marshall-eilanden is een eiland in Zuid-Amerika. De missionaris daar schrijft dat Herman Lodger Sahib les gaf aan een universiteit. De missionaris nam contact met hem op over het vertalen van een vers uit de Heilige Koran in de Marshallese taal. Toen de missionaris naar hem toe ging om de vertaling te laten maken en hij hoorde dat het om een vers uit de Heilige Koran ging, werd hij bezorgd, omdat de islam helemaal nieuw voor hem was. Hij zei: ik ben bang om een religieuze tekst te vertalen. Vooral omdat er grote verschillen zijn tussen de Bijbel en de Koran. Hoe dan ook, hij deed de vertaling. De missionaris zegt: een paar maanden later begon ik de Marshallese taal van hem te leren. Hij kwam naar de moskee om me de taal te leren. In die tijd spraken we vaak over de islam. Ik liet hem kennismaken met de leer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waardoor hij heel goed bekend raakte met de leer van de islam. Niet lang geleden stuurde ik een bericht naar de missionaris op de Marshall-eilanden om het boek van de beloofde Messias ﷺ, onze leer, in het Marshallees te vertalen, omdat nieuwe Ahmadis veel morele training nodig hebben. Hij zegt: ik sprak hierover met de heer Lodger en hij verklaarde zich bereid om te helpen. Hij zegt: nu is zijn perceptie van de islam volledig veranderd. Deze keer zei hij dat hij zich zorgen maakte over zijn baan, waarop ik hem adviseerde om te bidden. Maar niet in de naam van Jezus ﷺ. In plaats daarvan moest hij bidden tot Allah de Almachtige.
Hij bleef dus bidden en een paar weken later opende het ministerie van Cultuur een nieuwe afdeling en gaf hem meteen een baan op het gebied waar hij had gesolliciteerd. Hij zei: als ik nu bid, roep ik de naam van Jezus niet meer aan, maar bid ik tot de Almachtige God. Enige tijd later kreeg hij goedkeuring voor zijn werk. Bij het zien van dit teken van de acceptatie van zijn gebeden en bij het lezen van de woorden van de beloofde Messias ﷺ, beloofde de Heer Lajer trouw en de vertaling van het boek van de beloofde Messias ﷺ, onze leer, is ook voltooid. Dit is hoe Allah de Almachtige de harten van de mensen naar de islam en de beloofde Messias ﷺ trekt. Vroeger beweerde het christendom zijn vlag in de wereld te hijsen, maar nu komen de christenen onder de vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ondanks dat ze dit zien, gaan de ogen van de zogenaamde hoeders van het geloof niet open. En dus ligt hun zaak bij God de Almachtige. Het werk dat Allah de Almachtige heeft gedaan om de boodschap van de islam naar alle uithoeken van de wereld te verspreiden door middel van de beloofde Messias ﷺ en de Ahmadiyya-gemeenschap, zal blijven bloeien en verspreiden als God het wil. Er is niemand die Gods werk kan stoppen. Iedere Ahmadi moet echter begrijpen dat het niet genoeg is om alleen maar de claim, de aanspraak van de beloofde Messias ﷺ te accepteren, maar dat we die deugdzame verandering in onszelf tot stand moeten brengen, die werkelijk de ware leringen van Allah de Almachtige weerspiegelen. Zulke die een praktische weerspiegeling zijn van de praktijk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Alleen als dit gebeurt, zullen we de ontvangers worden van de zegeningen van Allah de Almachtige. Mogen Allah de Almachtige ons hiertoe in staat stellen. Blijf bidden voor de Palestijnen, dat Allah hen verlossing schenkt van de onderdrukking en het onrecht dat hen wordt aangedaan. Er wordt gezegd dat er een pauze van een paar dagen in de oorlog zal komen, zodat de noodzakelijke humanitaire hulp kan worden geleverd. Maar wat zal er daarna gebeuren? Zullen ze na het leveren van de hulp opnieuw beginnen met aanvallen? De intentie van de Israëlische regering lijkt gevaarlijk. Onlangs nog dreigde een van de belangrijkste ministers ermee op te stappen als de gevechten niet onmiddellijk hervat zouden worden na deze tijdelijke pauze. Dit is dus hun mentaliteit. Terwijl grote mogendheden naar buiten toe hun medeleven betuigen, handelen ze niet rechtvaardig. Ze nemen deze zaak niet serieus. Ze denken onwetend dat de situatie beperkt zal blijven tot die regio, terwijl de verstandigen onder hen beginnen te beweren dat de oorlog niet beperkt zal blijven tot dat gebied, maar zich zal uitbreiden en uiteindelijk ook hun landen zal bereiken. Sommige moslimregeringen beginnen hun stem te verheffen. De Saudische koning bijvoorbeeld, die ik heb horen zeggen dat moslims met één stem moeten handelen. Dus om deze eenheid te bereiken, zullen er ook sterke inspanningen nodig zijn. Als hij zich dit werkelijk heeft gerealiseerd, mogen Allah het dan mogelijk maken dat deze realisatie een praktische realiteit wordt. Leg desalniettemin een grote nadruk op het gebed. Na het vrijdaggebed zal ik een paar begrafenisgebeden in afwezigheid leiden. De eerste is die van Abdussalam Arif, een missionaris. Hij is onlangs op 54-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een moesie bij de gratie van Allah. Ahmadiyyat werd in zijn familie gevestigd door zijn overgrootvader van moederszijde, de gerespecteerde Haji Hassan Khan, die Ahmadiyyat aanvaarde in 1937 ten tijde van het tweede kalifaat. Zijn vrouw is ook eerder overleden. Allah de Almachtige schonk hen 2 zonen, die beiden de Koran in het geheugen gegrift hebben. Een van hen is een missionaris, terwijl ik geloof dat de andere een leven toegewijde is.
Zijn zoon, Hafiz Abdul Monim, die missionaris is, zegt: hij was erg liefdevol en hij voedde ons op een liefdevolle manier op. Niet alleen behandelde hij zijn kinderen met liefde, maar hij onderhield ook goede banden met zijn familieleden en had een liefdevolle relatie met hen. Hij had een liefdevolle relatie met mensen in het algemeen. Juist daarom bezochten veel mensen hem na zijn dood en spraken over hun relatie met hem. Hij zegt: hij vestigde liefde en eer voor Allah, zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam, de beloofde Messias islam en het kalifaat zo stevig in onze harten, dat dit nooit onze harten kan verlaten. Hij vertelde ons zelfs dat we dit ook aan onze kinderen moesten opdragen. Ja, beide broers zijn toegewijden van het leven. De andere broer is ook een leven toegewijde. Hij zegt: toen onze moeder overleed, adviseerde hij ons om heel geduldig te blijven. En zelf bleef hij ook heel geduldig. Een van zijn vrienden die missionaris is, Raja Mubarak, zegt: ik was zijn klasgenoot en bracht veel van mijn tijd in Jamia en op het veld met hem door. Hij was een engelachtige persoonlijkheid. Hij was opmerkelijk in zijn standaard van aanbidding en in zijn vroomheid. Ik heb veel van hem geleerd. Hij sprak op een uiterst hoffelijke manier en sprak altijd met sterke argumenten en zou nooit met iemand vechten. Mensen zouden ruzie met hem maken of hem onrechtvaardig behandelen, maar hij zou hen altijd hartelijk tegemoet treden en nooit proberen hen te vernederen of te schande te maken. Hij zorgde goed voor anderen. Dit is inderdaad de kwaliteit die een ware missionaris moet hebben. Hij zegt verder: waar hij ook kwam, hij bracht de liefde voor Khilafat in de harten van honderden mensen. Hij trainde hen zo goed dat bij zijn overlijden mensen uit verschillende plaatsen kwamen waar hij gediend had en zij huilden uitbundig bij het noemen van Murabbi Sahib en zeiden dat het was alsof hun gemeenschappen verweest waren geworden. Hij reisde soms te voet vele kilometers. Hij reisde 5 of 10 kilometers te voet. En wanneer mensen hem vertelden dat de gemeenschap reiskosten betaalde en hij dus een riksja kon krijgen, zei hij: waarom raakt het je als ik de gemeenschap geld bespaar? Hij reisde vele kilometers te voet en bezocht de verschillende lokale gemeenschappen. Mogen Allah de Almachtige zijn status verhogen en altijd zulke loyale en hardwerkende missionarissen aan de gemeenschap blijven schenken. Mogen hij ook zijn kinderen in staat stellen om zijn goede daden voor te zetten. De tweede vermelding gaat over Mohammed Qasim Khan Sahib, die momenteel in Canada verbleef en de voormalige Naib Nazir Baitul Mal Kharj was en nu met pensioen was. Hij overleed op de leeftijd van 83 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was de zoon van Nazir Ahmed Khan Sahib en de schoonzoon van Qazi Muhammad Nazir Lalpuri Sahib. De zoon van de overledene Mohammed Khalid Khan zegt: hij had de kans om 4 tijdperken van Khilafat mee te maken. Gedurende het hele tijdperk van de derde Khalifa diende hij als privésecretaris. Hij had ook de kans om het land en zijn gemeenschap te dienen, door te dienen als kapitein van de Furqan Force. De Furqan Force werd opgericht tijdens de oorlogsdagen en hij maakte er ook deel van uit. Hij besteedde veel aandacht aan het verrichten van zijn 5 dagelijkse gebeden en het reciteren van de Heilige Koran. En hij vestigde hier ook de aandacht van zijn kinderen op. Hij was een buitengewoon voorbeeld van eenvoud en betrouwbaarheid. Hij zou zijn kinderen ook leren om een band met Khilafat op te bouwen. Hij was als een ongezwaard zwaard voor Khilafat. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken en zijn kinderen in staat stellen om zijn deugdzame daden voor te zetten. Een andere vermelding betreft een zeer beroemde dichter van onze gemeenschap, Abdul Karim Qudsi Sahib, die onlangs is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmadiyyat kwam de familie van de overledene binnen via zijn vader, Allah Ditta Sahib, die de bayat deed door de handen van Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu in 1934. Na het betreden van de kudde van Ahmadiyyat leidde hij zijn leven als een leven toegewijde. Hij zou altijd bezig zijn met prediken en hielp vele gezinnen bekeren tot Ahmadiyyat. Hij bleef de gemeenschap zijn hele leven dienen,
met een geest van toewijding. Zijn vrouw is Bushra Karim Sahiba en hun nikah werd geleid door Hazrat Khalifatul Masih III, rahmullah ta'ala. Ze hebben 4 kinderen. Een van hun zonen, Abdul Kabir Qamar Sahib, is een missionaris en dient momenteel als leraar in Jamia Ahmadiyya Rabwa. Qudsi Sahib diende ook de gemeenschap en was gedurende 30 jaar de financiële secretaris voor de gemeenschap in Rachnatown, Lahore. Hij diende ook in verschillende andere functies. Hij was een zeer goede dichter en componeerde vele bundels die zijn gepubliceerd. Maar een van zijn opmerkelijke diensten was de Urdu en Punjabi vertaling van de Qasida Ya Aina Faidullahi wal Irfani. Daarna had hij ook 313 versen van Durr-e Thamin in Punjabi vertaald. Er wordt gezegd dat er een bepaalde tijd in zijn leven was toen hij laks werd in zijn gehechtheid aan de gemeenschap. Hij heeft zelf geschreven dat hij in 1968 zijn dorp Kurtopanduri verliet en naar Lahore reisde voor werk. Toen hij hier kwam, begon hij meer seculier te worden in zijn gedachten en ideeën. Als gevolg daarvan ging hij soms naar de moskee om te bidden en soms niet. Omdat de moskee ver weg lag, ook verrichtte hij soms het vrijdaggebed en soms miste hij het. Hij vertelt dat hij een keer was uitgenodigd voor een maaltijd bij zijn vriend thuis op een vrijdag. En dat er een niet-Ahmadi-moskee in de buurt was. En dus gingen ze daar hun vrijdaggebed doen. De toestand die hij beschreef van de Molmi is vandaag de dag nog steeds hetzelfde. De Molwi besteedde de helft van zijn preek aan het spreken tegen Shazan. Shazan is een Ahmadi-drankenbedrijf. En de fabrieken zijn eigendom van Ahmadis. Hij verklaart in ieder geval dat de Molwi onder andere ook vermeldde dat de Ahmadis zand uit Rabwa in het sap van Shazan doen en dat ze dit daarom nooit moeten drinken. Hij zegt dat hij de preek hoorde, maar vertrok zonder het gebed te bidden. Zijn vriend vroeg wat er gebeurd was, waarop hij hem vroeg: heb je de onzin niet gehoord die de Molwi uitsprak? Zijn vriend zei hem dat hij zich geen zorgen moest maken, omdat ze altijd zulke dingen zeiden. Hoe dan ook, hij at eten en toen hij na het eten naar buiten kwam, zag hij de Molwi voor een winkel staan en Shazan-sap drinken. Hij zegt dat hij het niet kon laten om naar de Molwi toe te gaan en hem te vragen waarom hij eerder zo tegen het Shazan-sap sprak en het nu zelf dronk. De Molwi antwoordde dat de dokter hem had geadviseerd om niets te drinken met kunstmatige zoetstof, maar om in plaats daarvan Shazan-sap te drinken, omdat het een pure sapdrank was, en dus dronk hij het als medicijn. Hij vroeg hem toen over het zand van Rabwa, dat door de drank gemengd was, waarop de Molwi begon te lachen en zei dat als ze zulke dingen niet zouden zeggen, hoe zouden ze dan hun zaak runnen? Ze uiten de beschuldiging tegen ons dat we een zaak runnen, en toch zijn zij degenen die hier eigenlijk schuldig aan zijn. In ieder geval heeft hij veel van dit soort verslagen. Hij had een grote band met Khilafat. Hij streefde er ook naar om dit bij te brengen aan zijn kinderen en nageslacht. Zoals ik al zei, was hij een zeer bekend dichter van de gemeenschap. En hij beschouwde dit als een grote eer en hij droeg zijn poëzie vaak voor op poëziebijeenkomsten van de gemeenschap. Hij had de gelegenheid om veel gedichten te schrijven over de gemeenschap. Moge Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken. De volgende vermelding gaat over Mia Rafiq Ahmed Gondal Sahib. Hij is onlangs op 81-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was hij een Musi. Ahmadiyyat kwam hun familie binnen via zijn grootvader, Hazrat Mia Khuda Bakhsh Gondal Sahib radiyallahu ta'ala anhu via Kotoman. Hij was de enige Ahmadi in zijn familie in die tijd. In de tijd van de beloofde Messias al-Islam, toen de pest wijd verspreid was, kreeg hij ook steenpuisten veroorzaakt door de pest.
De verschillende tekenen van de waarachtigheid van de beloofde Messias al-Islam werden eerder genoemd. En dit specifieke incident is ook een teken. Hij ging naar Bera om zich hiervoor te laten behandelen. En het was daar dat hij een uitreiksel van de beloofde Messias al-Islam las, waarin stond dat iedereen die zijn 4 muren betrad, hiervan gered zou worden. En dus keerde hij naar huis terug en vertelde iedereen dat hij naar Qadian zou vertrekken. Toen hij in Qadian aankwam, zat de beloofde Messias al-Islam in de Mubarak-moskee en was op dat moment iets aan het schrijven. Hij wilde iets zeggen, maar omdat de beloofde Messias al-Islam met iets bezig was, zei hij niets. Toen de beloofde Messias al-Islam klaar was met het werk waarmee hij bezig was, stelde hij zichzelf aan de beloofde Messias al-Islam voor en informeerde hem dat hij was gekomen om hem te ontmoeten, na het lezen van zijn geschrift, waarin hij had verklaard dat wie zijn 4 muren binnenging, tegen de plaag beschermd zou worden. Het was daar, na enkele discussies, dat hij de bijt deed. En hierna waren de steenpuizen, veroorzaakt door de plaag, ook genezen. Hij beschouwde dit als een teken van de waarachtigheid van de beloofde Messias al-Islam en zou dit altijd vermelden. Mia Rafiq Gondel Sahib en zijn zoon werden eens gegrepen door enkele studenten in Lahore, die hen vervolgens sloegen. Terwijl de studenten zijn zoon sloegen, kwam hij zijn huis uit om hem te beschermen en hij raakte ook gewond en ze braken zijn arm. Zo verdroegen ze ook fysieke vervolging omwille van de gemeenschap. Hij was de schoonzoon van Malik Omar Ali Khoker Sahib. Malik Omar Sahib's eerste vrouw was de kleindochter van Hazrat Mir Ishaq Sahib radiyallahu anhu. Hij had een zoon en 2 dochters. Zijn zoon en dochter wonen in de Verenigde Staten. En zijn andere dochter, Rifat Sultana, is getrouwd met Dr. Mashood Ahmed, die werkzaam is in het Fazli Omar ziekenhuis in Rabwa. Zijn vrouw schrijft: hij was regelmatig in het aanbieden van gebeden en de tahajjud-gebeden. Hij zorgde voor de armen. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en barmhartigheid schenken. En mogen Allah zijn nageslacht in staat stellen zijn deugdzame daden voor te zetten. De laatste vermelding is van de gerespecteerde Nasima Laik Sahiba uit de Verenigde Staten. Zij was de vrouw van de gerespecteerde Sayyid Laik Ahmed Sahib, die werd gemarteld in Modeltown, Lahore. Ook zij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zij werd geboren in Bhagalpur, India. Haar vader, Abul Hassan Sahib, was geen Ahmadi. Haar moeder, Amatul Bara Sahiba, zwoer zelf trouw en trad toe tot de gemeenschap. In die tijd waren er tenminste nog fatsoenlijke mensen die hun vrouwen niet onder druk zetten om te vragen waarom zij Ahmadiyyat accepteerden. Desalniettemin accepteerde haar moeder Ahmadiyyat en vanwege haar standvastige geloof en sterke band met Khilafat werden al haar dochters in Ahmadi-huishoudens getrouwd. Alle zussen van de overledene waren Ahmadis. Haar dochter Humaira woont in de Verenigde Staten en zegt: ze was volledig toegewijd aan de gemeenschap en Khilafat. Ze had haar leven gewijd aan het dienen van haar geloof. Ze was een belichaming van ware liefde voor de gemeenschap en de mensheid. Haar hart was gevuld met mededogen, vooral voor de armen en behoeftigen. Ze spande zich volledig in om een positieve invloed te hebben op iedereen om haar heen. Nazar Sahiba, een van haar dochters die hier in Walsall, Groot-Brittannië woont, zegt: ze was een ongelooflijk oprecht persoon. Ze was trouw aan Khilafat en toonde altijd gehoorzaamheid aan het systeem van de gemeenschap. Ze was een ongelooflijk moedige vrouw die altijd zei wat juist was en daar nooit van terugdeinsde. Ze had een hekel aan elke slechte gewoonte en innovatie en zou altijd haar kinderen hierover adviseren, zeggende dat elke Ahmadi-moslim zich zou moeten onthouden van elke vorm van ijdelstreven. Bij de gratie van Allah de Almachtige was zij een Musia. Ze laat 4 zonen en 4 dochters achter. Een van haar zonen woont in de Verenigde Staten en vergezelt ons gedurende de rondes. Hij is iemand die de gemeenschap veel dient. Mogen Allah de Almachtige zijn vergiffenis en genade schenken aan de overledene en mogen hij haar
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.